Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 12 augustus. Zierikzee gaat dit weekend terug in de tijd, naar de middeleeuwen. En dat betekent wapens, een kampement, spelletjes en muziek. ...700 jaar geleden werd de Vrede van Parijs gesloten. Voor de poorten van Zierikzee werd de Vlaamse vloot verslagen en werd de basis van onze provincie gelegd. Reden om de middeleeuwen even terug te brengen naar de stad. Eigenlijk is het een uit de hand gelopen hobby, ga ik je zeggen. En wat houdt die hobby nou precies in? De jaren 15e eeuw zo goed mogelijk proberen na te spelen, zowel met materiaal als met eten. Het is eigenlijk een levensvisie. En u trekt het zelfs zo ver dat u ook echt hier slaapt? Ja, natuurlijk. Het lijkt me niet heel lekker liggen. Het ligt super. Dat middeleeuwse bed moest natuurlijk even getest worden. Ja, het ligt lekker zacht. De Kamper Kogge, een replica van een handelsschip uit de 14e eeuw, is dit weekend een van de trekpleisters in Zierikzee. Ik ben matroos. Hoe is het om matroos te zijn op zo'n groot schip? Nou, heerlijk. Het is genieten hier. En ook de bezoekers genieten. Geef mij maar zulke 2 dagen in plaats van een week zomerkermis en andere flauwekul. De middeleeuwse toestanden zijn ook morgen nog in Zierikzee. De Koninklijke Nederlandse Reddingsmaatschappij rukt jaarlijks tientallen keren voor niks uit, omdat surfspullen worden gevonden, waarbij niet duidelijk is wie de eigenaar is. Het kost inderdaad gewoon heel veel tijd, maar ook heel veel geld. Om met minimaal 1 boot, 2 boten, soms 3 boten, helikopter, vliegtuig, noem het maar op, te zoeken naar iemand die helemaal niet in nood is. En dat is op een eenvoudige manier te voorkomen. Als je deze op je bord plakt en je zet er een telefoonnummer op, dan als wij iets vinden, nemen wij contact op met de kustwacht. Een van de mensen die zo'n sticker al wel op zijn spullen heeft, is kitesurfer Vincent uit Seroskerke. Via de KNRM-app en de site, daar stond op. En een paar vrienden van mij die hadden er ook eentje. En toen dachten we toch, ja, misschien is het toch wel raadzaam om het wel te doen. En Vincent heeft ook nog een andere tip. Ja, ik ga sowieso ook zelf nooit in mijn eentje. In ieder geval nooit in mijn eentje op het water. We zijn eigenlijk altijd met een groepje van ongeveer 6 vrienden. En we houden eigenlijk altijd elkaar in de gaten. Toch kent niet iedere surfer of kitesurfer de sticker. Daarom vraagt de KNRM er extra aandacht voor. Mensen die hier in de problemen komen, dat zijn vaak de onervaren mensen. En daar gaat het vaak mis. Die weten het niet. Die weten inderdaad niet dat ze moeten melden bij de kustwacht als hun spullen verloren zijn. En als dan blijkt dat diegene gewoon veilig thuis op de bank zit, dan wordt of de actie afgeblazen. En liever zelfs nog, wordt de hele actie niet eens opgestart. Kijk hoe snel dat gaat. De kunstbordjes aan de lantaarnpalen in Vlissingen zijn vandaag weggehaald. Omdat ik domweg geen vergunning heb ervoor. Dus we hebben ze illegaal geplaatst. De gemeente kwam er na een maand achter en dus kwam er een verzoek ze te verwijderen. Het doel van de bordjes was om kunstwerken zichtbaar te maken, zodat ze bekeken konden worden in de openbare ruimte. Maar ook om steden met elkaar te verbinden. Ik wil gewoon die hele Westerschelde-oever verbinden. Misschien Elle-Woudsdijk. Terneuzen hangen ze al. En misschien dan ook naar Gent toe. Dus het zou wel jammer zijn als er een gat valt in Vlissingen, toch? Daarom geeft de nanny niet op. Hij wil erover in gesprek gaan met de gemeente om de beslissing te heroverwegen. Nou ja, misschien dat de gemeente uiteindelijk toch nog besluit dat dit project, wat geen vlieg kwaad doet, maar alleen maar misschien bewonderende reacties op kan leveren, alsnog terug mag komen. Daar hoop ik op. Tot die tijd bewaart de nanny de 30 bordjes in zijn atelier. De officiële start van het voetbalseizoen begint altijd met de KNVB-beker. Hoek, dat als derde divisionist mee mag doen, speelt tegen competitiegenoot Stedoco. Het is een goede balverovering van Gilles van de Candelaren. Vindt dan Silvio Hagen. Goede dribbel. Dreigen met schieten. Dan toch schieten. En binnen. 1-0. Silvio Hagen doet het. Een goed doelpunt van de linksbuiten van Hoek. Die zo fit is begonnen aan het seizoen. Maar dan Stedoco, vorig jaar derde geworden in derde divisie. Dit is een prachtig overstapje. En afgemaakt door Joran Schreuder, de aanvoerder van de ploeg uit Hoornaar. Prima doelpunt. En Hoek verliest dan een beetje de grip op de wedstrijd. Dit is opnieuw Schreuder. Houdt die bal net binnen. En daar is Kuiper.
En dan is het 1-2. Stedoco draait die wedstrijd volledig om. Hoek dan in de tweede helft. Heeft van formatie gewisseld. Speelt nu met 3 man achterop in plaats van 4. Maar dit is Silvio Hagen. Een bezig bijtje vandaag. En vindt daar bij de tweede paal na wat hotsige knots Rick Impens. En dan is het weer gelijk 2-2. En gaat Hoek dan ook nog winnen? Of gaan we afstevenen op een verlenging? Want als beide ploegen gelijk staan, is het hier verlengen voor een plek in die volgende voorronde van het KNVB bekertoernooi. Hier komt de bal in het 16 meter gebied bij Jarno Leon. Een van de aanwinsten van Hoek. Zijn voorzet is niet goed, maar hij verovert hier de bal. Een 1-2'tje en uithalen en dan ligt hij binnen in de korte hoek. Hoek gaat winnen met 3-2 en bekert door. Avondrood, mooi weer aan boord. Avondrood was het gisteravond zeker, maar mooi weer kwam pas vanmiddag. Want het was een donker en nat begin van de dag met veel buien. En er viel ook een flinke plas regen. Veel plaatsen kwamen dan 10 tot 15 mm en in Zuid-Beveland viel lokaal meer dan 15. Maar de zon brak snel door met een vriendelijk en droog weertype vanmiddag, maar ook met windkracht 5 tot 6 aan zee. Vanavond is het ook nog droog, maar vannacht is er vanaf zee kans op een bui in de kustzone. Meest matige winddag vannacht, minimumtemperatuur van 14 tot 16 graden. Morgen is best een mooie dag, maar het is niet warm met 's middags 20 tot 22 graden en een matige, op het water soms nog vrij krachtige zuid-zuidwestwind. Maar er zijn de hele dag veel opklaringen en alleen lokaal valt een kortdurende bui. Na dit weekend begint de maandag droog met zon en het wordt dan een graad of 24 in de middag. Later op maandag is er kans op een bui. Dinsdag kan er ook een lokale bui vallen, maar daarna komen er enkele droge en vrij zonnige dagen aan. Het actuele weerbericht en al het laatste nieuws vindt u natuurlijk ook altijd online op onze site en in onze app. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Straks ben ik bij u terug met Zeeland de Week.